Namens de zangers van Sint-Frans, fijne feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. Proost! Vanuit Kaarselen de hartelijke groeten namens ons Heemkundestichting en alle leden en vrijwilligers van de cultuurhistorische organisaties in de gemeente Venray. Het was dit jaar een jaar waarop alles activiteiten op een heel licht pitje hebben gestaan, maar er is in ieder geval weer hoop voor het volgend jaar. Dan bestaat ons Heemkundestichting 20 jaar en we hopen er een hartstikke mooi jaar van te maken. Dat wensen wij uiteraard ook jullie allemaal. Voor iedereen vanuit Kaarselen, fijne kerstdag en alle goeds voor het nieuwe jaar. Het bestuur van Veldeke Venray wil op de eerste plaats uw leden en donateurs heel erg bedanken dat zij ons het afgelopen jaar trouw zijn gebleven. Ook wij moesten 3/4 van onze activiteiten aflassen, wat heel erg jammer was, maar begrijpelijk. Wij waarderen zeer dat jullie toch nog uw lidmaatschap niet opgezet hebt. Wij kijken niet terug, maar wij blikken vooruit in de toekomst en we hopen jullie in het volgend jaar ergens weer te mogen ontmoeten op onze maandelijkse bijeenkomsten. Wij wensen ons leden en onze donateurs en iedereen die het Venrays dialect een warm hart toedraagt, een goed, gezond, virusvrij 2021 en hele, fijne, warme feestdagen. Blijf gezond en haldo. Hey, hallo, Marloes van Cultura Venray hier. Hele fijne feestdagen, ook namens Martin, Peggy en Sanne. Geniet van elkaar, kijk even om naar elkaar zodat iedereen een mooi lichtpuntje heeft in deze tijd. En dan zetten we samen onze schouders er weer onder voor een nieuw cultuurrijk 2021. Doei! Beste mensen, aan het einde van een bewogen jaar, een moeilijk jaar voor velen van ons, met alle perikelen van afgelopen jaar, wens ik u toch een zalig Kerstmis van ganser harte en alle zegen voor het nieuwe jaar. Dat 2021 ons wat meer licht mag brengen dan 2020. Graag alle goeds voor u en allen die u dierbaar zijn. Dag allemaal. Wij willen jullie bij deze hele fijne feestdagen toewensen. Voor iedereen binnen het Vicurie, maar ook daarbuiten. Let goed op elkaar en zorg voor elkaar. Beste inwoners van Venray, ik wens jullie namens alle leerlingen en medewerkers van Metermeer hele fijne feestdagen toe. Die feestdagen zullen er vast anders uitzien dan andere jaren. Maar goed, maak er iets moois van. En voor het nieuwe jaar hoop ik van harte dat wij elkaar weer live gaan ontmoeten. En dat wens ik jullie allemaal toe. Heel veel live ontmoetingen in 2021. Blijf gezond. Hallo allemaal, bij deze wil ik ook iedereen fijne feestdagen wensen en een gelukkig en gezond 2021. Groetjes! De kerk met die machtige toren, de wachter van de Peel. Op dit moment wordt die nog verbouwd, maar hopelijk voor volgend jaar weer voor iedereen open. Wij willen al onze vrienden, begunstigers en sponsors, maar u allemaal een geweldig fijn kerstfeest en een fantastisch, maar bovenal gezond nieuwjaar toewensen. Hallo allemaal. Namens Ivy en Gijster Venray wil ik iedereen bedanken voor de deelname aan onze activiteiten in het afgelopen jaar. Al waren dat er minder dan normaal. Wat ik vooral wil doen is iedereen heel fijne feestdagen wensen en een gezond, groeiend, bloeiend, duurzaam en natuurrijk 2021 wensen. Tot ziens in de natuur! Kerstmis 2020 vieren wij anders dan we gewend waren. Zij die de Heer zoeken, zullen hem vinden. En zij die de Heer vinden, zullen hem prijzen. Ook in deze coronatijd met beperkingen. Ik wens u allen een gezegende kersttijd. Hallo Rijnlanders, vanuit onze school wensen wij jullie allemaal fijne feestdagen en een heel gelukkig nieuwjaar in goede gezondheid. We treffen jullie hier graag weer in 2021.
Vanuit Oorlogsmuseum Overloon wensen we jullie allemaal hele fijne feestdagen toe. En alvast een gelukkig en vooral gezond 2021. Tot ziens! Bam, bam. Vanuit Vicurie wens ik iedereen fijne feestdagen. Het is een moeilijke tijd voor velen. En dan denk ik vooral aan de mensen die direct of indirect zijn getroffen door deze pandemie. Maar één ding is zeker, er komt een einde aan deze moeilijke periode. Hou dus nog even vol en pas goed op jezelf en op elkaar. En heb een mooie tijd samen.